Dankeschön, kinderen. Hebben het nou? Ja. Kenny en ik, deurtje 2. Deze persoon heeft dus haren gedoneerd voor een groot doel. Ik denk dat het ook het voor ons is. Haren doneren voor een goed doel. Ja. Ik ben benieuwd. Kenny, wat zie je zo? En die short kostuum aan, Neil. Ah, dat is een jong. Gewoon de prins. Laatste deurtje. Is een beetje de babbel met zijn pap. Dus Floor, laatste deurtje. Is er nog? Onze nieuwe prins, Kasper! Nog het lukt naar plaats en schieven. Toen kreeg ik met mijn achter in de kop weer de kop. Dus die hebben wij niet eens zijn. Rechts of ziek van de hand tussen in deze lange is de super sloom en zoeken polonaise. Niet nog verder achterhoeds, maar even 1, 2, 3. Dit is de superstaan en zoeken polonaise. Of zie je zie. Een feestje dan nooit te vergeten. Op wat morgen is het eigenlijk toch weer chic. We hebben alles aangelachen. Aangelegen en door de 10. De veer die er nog een drinken. Van deze dag kreeg ik geen respect. Hoi. Het is een man. Hoi. Er zit er weer. Er zit er een. Hoi. Waar is de tweede door? Hoi. Kenny, kom eens hier. Hebben we ook een roffel of zo?
Leef nu van Bingelen en omstreken. Hartelijk welkom vandaag bij de alleskunner van de Kirchenu. Ik zie een RTL 4 is er ook bij. Ik zal even voorstellen, Robert de Brink, speciaal hier naar Bingelen afgereisd om hier de alleskunner van de Kirchenclub te presenteren. En je zult er niet denken, maar we zijn 11 november 2024 zitten begonnen om in Bingelen een selectie te maken van een aantal lui wat zeg maar alles kennen. Toen begint het even. Verdient dat jullie eens